Prachtig, mooi, maar bij mij nog niet. No way. Ik had het toevallig gisteren nog over met Sjors. Wanneer zal ik me gewoon grijs laten worden? Grijs haar kan ook heel mooi zijn. Nee, is oké. No problem. En ik heb nog nooit geverfd. Grijs haar is heel natuurlijk en dat vind ik mooi. De eerste grijze haren, die had ik al heel vroeg, maar dat ging heel langzaam allemaal. Op een gegeven moment heb ik ze wel geverfd. Mijn tweelingzus die heeft nooit geverfd volgens mij, die is grijs geworden en dat was best wel mooi. En toen dacht ik, doe het ook. Ik heb er totaal geen moeite mee. Natuurlijk. Niet van toepassing. Totaal geen probleem. Ik zou het zelfs heel graag helemaal grijs willen hebben, maar mijn haar kleurt niet grijs. Die heb ik en dat geeft mij een enorme vrijheid. Want ik vind buiten zijn, dat vind ik het lekkerste wat er is. Oh, heel blij mee. Ik heb hem. Ik heb hem al wat jaren, ja. Toen was hij nog niet zo in als nu. Ik denk dat ik vrij van de eerste in de generatie ben, denk ik. Maar ik had gewoon enorm last van mijn knie. Verleidelijk. Het is ook wel een stap. Het is over een grens gaan, over een... en ik probeer hem nog uit te stellen. Ja, net gekocht. Ja, ja. En ik was er fel op tegen, omdat ik dacht, ja, ik ben nogal een omvaller. Ik denk, dat wordt niks met mij. Maar sinds mijn dochter er een heeft, ben ik in navolging van haar, heb ik ook een gekocht. Dezelfde. En ja, ik moet zeggen, het is wel best fijn, zo'n stukje ondersteuning. Ja, dat is handig eigenlijk. Ik heb er al eens een gehad een keer, maar ik heb hem weer weggedaan. Maar ik vind het wel handig. Ja, het komt omdat ik geen fietser ben. Dus ik vind een hulpmotortje Solex zou ik ook leuk vinden. Maar nee, e-bike is handig. Ik dacht, ik gun mezelf een e-bike. En vooral ook hier in Maastricht, hè, met al die heuveltjes. Voor mij moet iets puur blijven. Als ik ga fietsen, ga ik fietsen. En anders neem ik een brommer. Niet aan mij besteed. Ik hou niet van fietsen, dus e-bike zegt mij ook niks. Nee. E-bike, nou voor mij voorlopig niet. Hè. Ik moet wel bewegen. Dat lijkt me handig als het nodig is. Maar nu wil ik hou ervan om mijn spieren te oefenen en in beweging te zijn. Nee, dat nog niet. Nee, ik wil nog gewoon lekker zo actief mogelijk bezig zijn. Zolang ik het kan, ja. Ja, het is wel zo dat ik af en toe geen namen weet. En ik ben zo bang dat ik ze vergeet en dan vergeet ik ze helemaal. Maar ik heb het niet alleen, want ik zie het in mijn omgeving, van mensen van mijn leeftijd, je hebt het allemaal. Woordvindingsproblemen ook. Hebben ze het over ruitenwissers, kunnen ze zijn naam niet en dan gaan ze dit, weet je wel. Namen, die heb ik altijd, die onthoud ik nooit. Soms is het heel gênant, dan weet ik na heel lange tijd weet ik niet eens de naam van iemand. En dan durf ik het ook niet meer te vragen. Maar. Ik heb echt moeite soms met het zoeken van woorden. Dat zal ook wel gaan opvallen. Dat je echt denkt van, oh jee. Maar ja, goed, dat is zo. Ik ben sowieso iemand die heel slecht op namen kan komen. Dus dat wordt alleen nog maar een beetje erger. En op het moment dat ik het wat drukker heb, dan heb ik watten in mijn hoofd, dan word ik een beetje chaotisch. En dan maak ik zinnen half af en dan kan ik echt, dan moet ik echt heel erg nadenken over van wat zei ik ook alweer? En, dan kan ik het gewoon wat minder op een rijtje zetten. Ik zeg altijd Alzheimer light. Ja, dat zijn die dingen, dat gebeurt, ja. Namen ben ik vaak überhaupt niet zo goed in geweest. Dat ik denk, oh, strange, I've seen that face before. Maar hoe heet ze ook alweer? Of hoe heet hij ook alweer? Ja, dat wijd ik ook vaak aan dat ik te veel aan mijn kop heb. Dat ik het gewoon even niet weet. Dus ik relateer dat niet direct aan mijn leeftijd. Maar misschien is dat ook gewoon ontkenning. Onthoud heel goed gezichten, maar namen is een drama.
Het is echt, wat je dan vaak krijgt, wat vaak hilarisch is, dat ik dan wel de eerste letter weet en dat ik dan met iemand anders moet sparren en in één keer schiet het dan te binnen. Dat heb ik ook, ja. Over een schrijven van een boek of een titel van een film. Dan ga ik er vaak zo lang omheen praten. En dan uiteindelijk kom je er wel op. Maar dat is denk ik ook wel een leeftijdsdingetje. Want dat merk ik als ik met vriendinnen samen ben. Dan werken ze in een leesclub en dan gaan we vaak een weekend weg. En dan zitten we, oh ja, hoe heet die schrijver ook alweer van dat boek? Oh ja, en dan soms de volgende dag is het eentje ingevallen, want we weigeren dan om te googlen. Ja, dat moet dan toch opeens dat iemand invalt. Maar dat hebben we allemaal. Ik weet niet of dat inherent is aan de leeftijd. Hebben we dat altijd? Ik denk dat we dat altijd hebben gehad, alleen is het niet zo opgevallen. En op het moment dat je, misschien dat het ermee gemaakt heeft, op het moment dat je 60 wordt, dat een beetje ook bij het stigma van 60 hoort. Dat je daarop moet gaan letten en dat je dingen wel eens vergeet en dan gelijk moet denken, oh jee. Nee, ik geloof daar niet in. Ik denk dat het altijd het geval is geweest, alleen moet je ervoor waken om daar nu niet de focus op te leggen. Dat is mijn idee. En dan heb ik inderdaad ook van die lijstjes om dingen maar niet te vergeten. Zo van, oh ja, dat en dat en dat moet ik doen. En dan hoop ik dat ik, als het goed is, dan ga ik zo'n lijstje echt doorlopen en dan streep ik het door. Als ik dat zo doe, dan doe ik het heel goed. En soms ook dan kom ik toch weer andere dingen tegen en dan ben ik van dat lijstje af en dan ben ik met andere dingen bezig en dan schrijf ik ze daarna op het lijstje om ze door te kunnen strepen. Ja. Oh, papiertjes heb ik hier overal liggen. En die komen maar niet weg. En dan denk ik, oh ja, dat papiertje moet toch nog maar even blijven. Dus ik heb ook doosjes inmiddels waar de papiertjes in gaan. En die doe ik toch nog maar niet weg. Ook al heb ik ze al 5 of 6 of nog langer liggen. Nee, dus papiertjes zijn heel handig, ja. Ja, ik doe heel veel met briefjes. Ik heb overal briefjes. En ik heb, even kijken, 1, 2, 3 agenda's. 1 in mijn tas, 2 opschrijfboekjes. Ik heb ook wel eens een hele lijst. Kijk, bij mij is eigenlijk geen pijl op te trekken, dus elke dag anders. Maar ik heb ook wel eens een hele lange lijst. En dan denk ik, oh, ik moet dat doen. Meestal, vaak zijn het ook dingen voor anderen. En dan denk ik, ja, die lijst, dat is me een beetje te lang. Hè? En dan, je krijgt naarmate, ik heb wel een goed gevoel als ik dat zie, dan weet ik wel ongeveer hoe lang hoeveel tijd dat allemaal in beslag gaat nemen. Dan denk ik, nee, dat is te veel, dus dan schrap ik wat. En dan pas ik het aan. Dus, en soms ook helemaal geen lijst. En dan gewoon, dat je gewoon helemaal niks hoeft. Heerlijk. Heerlijk. Ik vergeet dingen meer. Dus ik heb echt lijstjes van wat ik die week moet doen. Boodschappenlijstjes, lijstjes dit, lijstjes dat. Nou, ze hebben een moeilijke situatie omdat we op 2 plekken leven. Dus dat betekent helemaal, als je daar bent, moet ik dingen voor hier meenemen en andersom. En dus ja, nee, lijstjes zijn er absoluut. Ik schrijf nog altijd alles op. En voor mij is een agenda gewoon een punt waar ik alles in terug kan vinden. Een soort extern geheugen. Ik schrijf het op, ook omdat ik het inderdaad zou vergeten. Want iets wat ik maar 1 keer gehoord heb, onthoud ik niet meer. Maar ook inderdaad het overzicht per week. Wat staat er deze week allemaal op het programma? Kan een beetje daarin komen en dan geeft een agenda mij een beetje een leidraad. Ja. Ja, toch wel. Dikker worden vind ik heel moeilijk als vrouw, zeg maar. Ik krijg echt een figuur van een vrouw in de overgang. Daar heb ik moeite mee. Maar ook omdat het gewoon niet goed is voor mijn gewrichten. Want de gewrichtsklachten komen er ook bij. En hoe zwaarder je wordt, hoe meer problemen je daarmee hebt. Ik zou liegen als ik zeg, ik heb niks met uiterlijk. Ik wil toch graag er goed opstaan. En als ik merk dat
mijn kipfiletjes beginnen te wiebelen. Dan denk ik, misschien moet ik daar ook wel wat aan gaan doen. Ik vind het juist mooi als het niet perfect is. En ja, dat is juist de persoonlijkheid. En als je dat mooier gaat maken, dan haal je de persoonlijkheid, het wezen haal je eruit, vind ik. Dus ik vind het prima zo, ja. En dat is een mooi liedje van Leonard Cohen, dat is een tekst. En dat zegt van, there is a crack in everything and that's where the light comes in. Ik denk van, nou, dat geldt voor heel veel dingen, maar ook voor uiterlijk. Ja. En zolang je gezond bent, dat is ook een dooddoener, maar ja, zo'n open deur zou ik zeggen, laat maar lekker gaan hoor. Ja. Ook rimpels maak ik me ook niet druk om, zou ik nooit laten opvullen of ik heb zoals iedereen mag zien dat ik wat ouder aan het worden ben. In het begin, dan denk ik, goh, hè? Dan heb je hier een rimpeltje. Hè? En op een gegeven moment gaat het best wel snel. Hè? En dan denk je, ja, god, ja, dat hoort erbij. In het begin denk je van, dan moet je dat accepteren. En dan op een gegeven moment accepteer je dat gewoon. Hoort erbij. Ja. Ja, ik kan me voorstellen dat je soms denk je, zit je naar die bovenlip te kijken met al die rimpels. Maar ja, dan denk je, ja, het is zo. Daar ga ik toch echt niks aan doen. Natuurlijke schoonheid is heel mooi. Ja. Een boom gaat zich ook niet opmaken. Die is zoals die is. Rimpels, het hoort erbij. Ik accepteer het ook helemaal. Ik zie dat niet als beletsel. Nee, ik zou nooit voor botox of fillers of weet ik wat allemaal. Nee, dit is wie ik ben. En ik kan dat met allemaal injecties en zo misschien verbloemen, maar ik blijf wie ik ben. Muziek is heel belangrijk, net zo belangrijk als schilderen, fotograferen. Muziek, die brengt je echt, er is niets wat je zo diep kan raken als muziek. Een van mijn favorieten is Rachmaninov, pianoconcert van Rachmaninov. Dat kan ik altijd keihard zetten en dan, heerlijk. En Maluma dat is Arabische muziek, ik dacht uit Mauritanië. Ja, dat is echt, daar word ik heel blij van. Wat zo stannig je dan dikker, hè? Bijvoorbeeld Una Mattina van Einaudi is een stuk wat mij heel diep dicht bij mezelf brengt en in stilte. En ik kan bijvoorbeeld op het nummer Room to Move van John Mayall kan ik helemaal uit mijn dak gaan. Dat is heet die, Nosraish. Het is zo heerlijke, vrolijke muziek. Daarbij heb ik echt zoiets van, dat is echt de essentie van muziek in het leven. Ja, voor vrolijkheid, delen en dergelijke. Er is een nummer van Leonard Cohen, Dancing to the End of Love. En dat vind ik heel mooi. Dus dan gaat hij wel even wat harder. Ja. En soms ook bepaalde nummers van Billie Holiday. Of even van die meezingers. Of Mercedes Sosa, Zuid-Amerikaans, vind ik ook prachtig. Ja. Arvo Pärt vind ik echt prachtig door dat het zo minimaal is. Met zo'n enkele klank dat je zo'n mooie toets kunt raken zonder dat je heel veel uit de kast moet halen. Feel Good, dat vind ik eigenlijk door Roos wel. Ja, ik vind het het is een mooi nummer en het is ook een hoopvol nummer. Daarom vind ik het ook zo, ik vind het wel een emotioneel nummer. Ja. Ik vind Jason Mraz bijvoorbeeld, daar word ik heel blij van. Maar ik word ook heel blij van John Legend, vind ik ook heerlijke muziek. Ik heb hier laatst een platenspeler gehad. En toen heb ik de LP's uit de kelder gehaald en
Oh, ik heb ontzettend genoten. Ik ging echt terug in de tijd. Terug in de tijd. Toen je feest vierde en lol had. En dat heb ik nu ook nog, maar anders. Hè? Maar ja, toen heb ik heel veel LP's gedraaid. Creedence Clearwater, José Feliciano, Melanie. Heerlijk. De AIM, REM. Oh, wat is dat een... Losing My Religion. All night, trigger. It's me in the corner, it's me, spotlight. Ja, ja, vond ik een heerlijk nummer. Ik weet niet waarom, want ik weet ook zelfs niet precies waar het over gaat. Volgens mij verliest hij zijn liefde, maar hoe verder weet ik niet. Maar de klanken, of de herinnering aan vroeger. En dan gaat er heel vaak muziek op, 's avonds. Dus gewoon ouderwets nog de cd's. En daar kies ik graag wat uit. Ja, dat zijn van de fado's tot Dolly Parton, Willie Nelson. Gewoon gewoon lekkere, een beetje rustige luistermuziek. The show must go on. Daar zet ik de radio voor harder. En daar kweel ik een hartelus mee. Ik ben een alleslezer. Ik verslind boeken. Dus ik vind het ook heerlijk dat ik een e-reader heb. Want op een gegeven moment hadden we in huis overal boeken staan. Wat een boek was wat mij heel erg aangesproken heeft, was Muithond. Van Inge Schilperoort. En dat gaat over zij is psychotherapeute bij een TBS-kliniek. Dat is zij echt, hè, in het echte leven. En heeft ze een boek geschreven over een pedofiel. Maar zo ontzettend integer. En ook zo dat je, want bij pedofiel denk ik meteen van, kinderen binnenhouden. Maar dit was zo mooi beschreven van hoe hij het niet wilde, maar hij kon er gewoon niks aan doen. Dat vind ik heel erg mooi in een boek, dat je toch anders, dat je niet meer zo oordeelt over mensen, dat je toch anders gaat kijken. Ja, en dit boek heeft me ontzettend geraakt. Ik lees veel. Ik vind lezen heerlijk. Dat neemt me enorm mee in een wereld, zeg maar. Fantasiewereld ook. Ja, het is ook niet één genre. Het is echt van alles en nog wat. Ook daarin heb ik wel dat ik de meditatieboeken erg mooi vind. Daar is dan Chogyal Rinpoche erg mooi in. Dat is een Tibetaans lama, zeg maar. Die vind ik erg mooi. En ja, die tilt je een beetje op, zeg maar, in het spirituele. Maar ja, ik heb ook gewoon romans gelezen en informatieve boeken. Dus ja, lezen doe ik heel graag. Ja. Het is een van de eerste dingen, mijn e-book, zeg maar, die klaar ligt als ik op vakantie ga. Kiri Hoelme, een Nieuw-Zeelandse schrijfster. En dat heet Kerewin. Dat is eigenlijk een roman over een vrouwelijke kunstenares. En die ontmoet een man van de, hoe heet het ook weer? De Nieuw-Zeelandse bevolking, de Maori's. En die heeft een jongetje, een redelijk jong jongetje. En die krijgen een interactie met elkaar. En dat is zo mooi geschreven. Dat is heel lang mijn lijfboek geweest. Ja, wat ik eigenlijk het liefste lees is toch waar ook iets biografisch of autobiografisch of een roman over een leven van iemand. Zo, of een familiegeschiedenis die zich verweeft met de geschiedenis om hen heen. Zo wat ook een tijdsbeeld geeft. Dat vind ik ook prachtig. Ja. Dat is De Tolk van Java van Bernie. En dat is dus het verhaal van een zoon van iemand die bij de KNIL gewerkt heeft in Indonesië. Op dit moment zijn we Ilja Vijver aan het lezen. Ja, en dat raakt me ook omdat hij prachtig bloemrijk, heel beeldend schrijft. Ik reis bijna mee in zijn boek. Maar ook ja, gedichten vind ik ook
vind ik ook prachtig. En dan kom ik alweer het probleem dat ik een naam kwijt ben. Ik laat me heel vaak inspireren door anderen, want op vakantie lees ik vaak. Door het jaar wat minder en dan vraag ik vaak aan vriendinnen van, oh god, heb je even nog wat titels en die krijg ik dan of doorgestuurd of ik leen boeken. En ik heb geen favoriete schrijvers. Ik heb een boek wat ik, weet je, dan gaat het ook nog van, oh ja, welk boek herinner ik me nog? Dat is van Ilja Pfeiffer, dat is het boek van de filosofie van de heuvel. En dat is een leuk boek en dat heeft ook te maken met het feit dat Tim en ik allebei naar Rome willen fietsen. En dat gaat daarover. Ik ben een fan van science fiction, maar dan niet zozeer de beelden held van de Melkweg, maar eigenlijk hele verhalen, cycli. Foundation is bijvoorbeeld een cyclus van 8 boeken, maar waarin eigenlijk de hele ontwikkeling van een nieuwe planeet kan daar helemaal in weggaan. Maar dat is voor mij echt een helemaal weggaan van deze wereld en helemaal instappen in een ander universum. Arthur Japin en ik ben fan van Helle Haase. En wat ik nu als laatste heb gelezen waren de boeken van Elena Ferrante. Het zijn 4 boeken en het betreft een vriendschap tussen 2 meisjes in Napels in de jaren 50. En het beschrijft eigenlijk het leven van hen. En tegen de achtergrond van een armoedige arbeiderswijk aan de rand van Napels. En het beschrijft hun leven en hoe ze met elkaar verweven zijn, maar ook hoe... Er zit in die boeken een enorme gelaagdheid. Het schrijft iets over Napels in de jaren 50. Het zegt ook iets over de rol van de vrouw in de jaren 50 in Italië. Het zegt iets over de vriendschap tussen die 2 meisjes. Ik vond het hele boeiende boeken. Ik lees wel, maar dan zijn het meestal dingen die leerdingen, zeg maar. Dus dat ik daar informatie uit opdoe of bijvoorbeeld de Zuiderlucht. Dat zijn voor mij hele interessante... de VPRO is voor mij ook leesvoer. Dat heeft allemaal met raakvlak met kunst, cultuur, muziek, dans, weet je. En dat zijn mijn interessevlakken. En ja, daar wil ik meer van. Daar wil ik van horen hoe anderen daarover denken, hoe anderen daarover schrijven. En ja, dat boeit mij dan. Suzuki Roshi, ja. Ja, Suzuki. Hoe heet die? Crooked Cucumber. Dat is... de zenleraar, mijn zenleraar. Toen ik lang geleden me heel erg in de zenmeditatie verdiept heb. Ik ben niet een grote boekenlezer, ik hou wel van lezen, maar daar heb ik vaak de rust niet toe. Maar ik ben wel een krantenlezer en zo. Ik kan ook echt, we hebben op zaterdag hebben wij dan heb ik de Trouw, de Volkskrant, Limburger met alle bijlagen. En daar kan ik me echt op verheugen om in het weekend een paar uur dat allemaal naast mij te leggen en dan een klein leven. Ja, het is een heel indrukwekkend boek. Eigenlijk te bizar voor woorden, maar echt een enorme aanrader. Maar het heeft 800 pagina's, dus daarom doe ik er ook wel lang op, maar ik ben bijna aan het einde. Maar ik zou zeggen, absoluut lezen. Ik heb altijd wel, omdat ik altijd zoiets heb gehad van pluk de dag, dus altijd wel uit het leven willen halen en nog steeds wat erin zit. En ik heb altijd heel veel van feestjes en uitgaan gehouden en dat heb ik dan ook volop gedaan. Maar ja, dus nou, af en toe doe ik dat nog wel, ja. Maar niet meer zo uitbundig. Wel zo uitbundig, maar niet zo veelvuldig. Niet meer zo vaak. Als ik vakantie heb, dan vind ik het heerlijk om lekker tot diep in de nacht met een drankje te zitten. Meestal een wijntje, een biertje vind ik ook wel lekker. Om dan te filosoferen, heerlijk. Of een discootje doen we ook wel.
Lekker uit te gaan, vind ik heel leuk. Maar ik weet ook, dat kan ik gewoon niet meer door de week. En als ik echt in het weekend uitga, dan moet ik echt door de week matig. Want dat gaat gewoon niet meer. Nou, ik hou wel van een beetje... nou, feestjes niet direct, maar ik vind het wel heel leuk om af en toe wat te ondernemen. Ik vind uit eten heel erg leuk. Ik ga graag naar de film of naar het theater of bij vrienden op bezoek. Daar hoort ook een glaasje wijn bij, vind ik heel lekker. Maar ik hou ook van een speciaal biertje. Het maakt voor mij geen verschil of ik een leuke avond heb. Of ik een glaasje water drink of een pilsje of een glaasje wijn. Het staat voor mij los van of ik een gezellige avond heb. Maar ik laat een pilsje ook niet staan. Ik vind het wel heel erg leuk na een theaterbezoek of na een filmbezoek om ergens nog naar de kroeg te gaan. En dan denk ik altijd, waarom doe ik dat nou niet vaker? Het is gewoon zo leuk, maar het komt er gewoon niet van. Nee. Ik kan het niet meer zo goed verdragen. Vooral niet overdag en vooral niet in de zon overdag. Hè? Dus nee, dan is de hele avond kapot. En dan ben ik helemaal uit evenwicht. Ja, als ik bijvoorbeeld kijk naar mijn schoonmoeder, die kon op het laatst een half glaasje wijn drinken. En dan had ik echt zoiets, nou, dat gaat bij mij dus echt niet zo worden. Maar dat wordt het dus wel, want ik merk gewoon dat ik er minder goed tegen kan. Ik weet gewoon, als ik over de 3 glazen ga, dan weet ik dat ik de dag daarna me wat brakker voel. Maar daar kies ik dan soms voor, dan denk ik van nou, het is nu gezellig. En ik ga nu over de grens en ik weet dat morgen de day after is en dat calculeer ik dan in. Ja. Ja, echt op stap zo van lekker de kroeg in, zoals ik dat vroeger deed. Ik combineer dat, ik kies voor cultuur. Ik ga met een vriendin naar een theater, hebben een abonnement. Dan hebben we echt onze avond uit en dan vinden we het ook heerlijk om bij te kletsen en een goed glas wijn te drinken. En ja, dan kan het ook wel eens wat later worden. Ik mis wel Suzanne, die dan nu bijvoorbeeld die in Australië zit, dat vind ik wel heel ver weg. Een soort van step-in gebruikt. En dat heb ik gedaan omdat vroeger vrouwen in een keurslijf zaten. En nou ja, daaruit moesten ze bevrijd worden. Op dit moment ben ik meer de spanningen aan het volgen van China en Amerika, die handelsoorlog.